Die eerste hier. Wie? Ja. Wil je dan die tweede pakken? Ja. En waar de andere? Nee, maar deze Nee, oh nee, hij zit. Hier, deze kunnen we nog tegenaan. Hij is toch wel demontabel, zou je zeggen? Moet niet stuk. Nee, maar niet stuk. Kijk, daar zit links. Daar zit zo'n dingetje, daar ja. En dan een klein draaien, hè? Oh. Yay! Dit is mooi. Ja. Als we ze uitdraaien, dan gebruiken ze ook geen energie meer. Dus dan doen we ProRail ook nog een goede daad. De op Zwarte Haan, het beeld aan de kust van Noord-Friesland binnen architect Nienke Rik-Stjoekema, vielt haar al van bijens al onlutsend tot de nacht. De tjusternis, de stilte en de wiede romte hier binnen nevens haar de kernkwaliteiten van Friesland. En dat we terug gevangenoten in oerheden te meer zien. Hier zie je de plaats waar ik opgegroeid ben. En nou, het is toch, de hele plaats is naar het oosten en zuiden gericht. En waar de viewtours weer, dat weer natuurlijk alleen nog op het noorden. Maar daar gingen we helemaal geen ruit boven zitten, want dan is het oer de dikje. Alleen nog in de douche gingen we een dakruitje. En als ik dan het lucht in de douche uitdien en ik sta onder de douche en dan douche ik in het donker, dan zie ik daar al die verlichting van de viewtour vanuit het dakruitje. En dat vond ik zo'n fascinerend beeld altijd. Dat vond ik het mooiste. Altijd douchen in het donker. Ja, het mooie van een viewtour is, elke viewtour heeft zijn unieke eigen lichtritme. Dus iedere viewtour is gewoon uniek. En ja, dat vond ik vroeger altijd wel heel erg fascinerend. Want hier wie het eigenlijk altijd stil en gebeurde nooit wat. En dan had ik altijd het idee, en die verhalen op die eilanden, daar gebeurt het. Dus daar waar het licht voortkomt, daar gebeurt het. En ja, dat idee heeft nu natuurlijk een hele grote meest kan ik altijd horen. Van donkere gebieden, die moest eigenlijk in het licht zetten. Want dan, dat is economie, dat is vooruitgang. Dat is justenis wordt toch vaak associeerd als armoede. Er gebeurt niks, er is niks te dwan. Nou ja, dat het hier te stilstaat. Als een van de pioniers van het culturele haardstad van Europa in 2018 vreegt ze de aandacht voor de skintme en de betjutting van de nacht in haar programma Feel the Night. Voor mij is Friesland, en misschien heb je hem oren ideeën wat Friesland van hem is, maar voor mij is Friesland het iepe landschap, de frisse lucht en de wien die we hier vaak hebben, de vruchtbare groen, de stilte en de tjustenis. Te jaren met dorpsbewoners zieken ze naar mogelijkheden om Friesland wat juster te krijgen. Minder iepenbieren verlichting en met culturele en toeristische activiteiten over de nacht. Er zijn al heel wat dorpen die het justernis dorp worden willen. Ik wil net hier voor een protestgroep wezen, een luchtvervuiling. Nee, ik wil juist heel graag een project opzetten waarbij we de schoonheid van de nacht waarderen. En waarbij we dingen doen, waarbij die schoonheid van de nacht wordt versterkt. 3/4 van onze lichtvervuiling in Friesland is openbare verlichting. En de helft van de energiekosten van een gemeente wordt geproduceerd door de openbare verlichting. Dus mochten we iets aan die openbare verlichting doen, dan doen we ook iets aan onze portemonnee. En houden we heel het oor op andere vlakken. Je hebt erbij nog op de fiets nog helemaal verlicht.
Maar ik denk het ook een stukje veiligheid, want je wil bosjes hebben, je wil BM'tjes hebben. Maar ja, er zijn altijd van die mensen die maken zich daar misbruik van. Ja, nou dat is vaak het geval. Verlichting zorgt ik vaak voor een schijnveiligheidsgevoel. Want juist door verlichting, die mensen met auto's hudden rijden. En vooral ben die winnen. En dan kiest dus van vier niks zien. Als er bijvoorbeeld wel iemand is die kwaad in het zin is, die kan dus zien wat komt er aan. Dus juist als je geen verlichting hebt en alleen nog je lamp op je fiets, kan eigenlijk niemand zien dat je daar fietst. En is het veiliger dan als iemand die al van kilometers 4 keer aan fietsen en die denkt van hé, daar fietst een famke midden in de nacht. Het is vaak een overweging of verlichting ook daadwerkelijk veiligheid brengt. Van uw huis naar Zwarte Haarinnen, dat die ik wel vaak. En dit was dan de enige lantaarnpaal eigenlijk in de buurt, op een hoek. En dan werd het stil en donker. En als ik dan op een borderij moest passen, zou ik met mijn vakantie weer en ik hier vrienden hoor, dan werden ze gewoon bang. Want die stilte en die tjusten, die kenden ze helemaal net. En dan zeiden ze van, zit je dan helemaal alleenig hier op een borderij? Ja, hij is de hoen natuurlijk, maar voor de rest ja, ben je er helemaal niet bang voor. Want ja, de jest alles en de sjust misschien niks, maar de jest het wel. En Roekt het. ja, en roekst het. En de zee roekst hier en de zeevogels jedden het altijd. Dus ja, het wie nooit echt stil. Het wie altijd vertrouwd. Het was nou just. Dus just echt die rede gloed boven jou. En dus just nou grote lampen bij de voetbalclub. En nou, het bouwbedrijf verderop heeft het hele bedrijf in het licht zetten. En daar is een lied nijbouwwiekje bijgebouwd met grote lantaarnpalen erbij. Dus ja, het is gewoon volle lichter geworden in de ring van de jaren. En dat gaat natuurlijk nog steeds zo terug. Maar het is geen zwarte haan meer. En is dat slim? Nee, maar als je zo teruggaat, dan wordt het alleen nog maar lichter en lichter. En dan zie je gewoon een aantal jaren gewoon nooit meer de sterren. En dan ervaar je nooit meer de donkerte, nergens meer. Al 4 lijn een kamertje te binnen. Ja. En dan zie je het eruit uit en dan denk ik, goh, wat een bak lucht. Ik bedoel, je bent in een meestal door je hele straten. En we hebben hier op een heel licht stukje, licht hoekje, heb je 20 lichtmasten. En dan denk je bij jezelf van, nou dat ken ik wel eens oors. Maar wij halen de bovenstukjes wel weer eraf en na je boppenstukje doen we erop en daar doen we dan ledlampen in. Ja. En dan geef je dat vermogen van 37 watt, wil je dat weer ombrengen naar 12, 14 watt daar. Dus dan heeft het een gigantische besparing van dik 70%. Mm-hmm. Hoeveel kosten zou dat wezen? De roefwaai is, daar staat 1 lichtmast per 5 inwoners hast. Dus dan geeft je rond de 15.000, 18.000 lichtmasten hast. Mm-hmm. Nou, 15.000, 18.000, dan leef je eens keer van €4 uitgaan. Mm-hmm. Nou, dan zit je op een 75, ja, €80.000 was zo els hier bij besparingskist. Mm-hmm. En dan kist weer heel soort lichtmasten kist weer verbeteren. Doordat het licht op het dik zit, werd het jet, bleef het eigenlijk van het sociale en van het verkeer, heb je wel het gevoel van, goh, nee. Het bleef bleek. Je bent gewoon slimmer met het licht toen gewoon. Ja. Je brengt het daar waar het nodig is. En je doet het uit waar het net nodig is. We hebben hier 26 lantaarnpalen. En we hebben nu 12 uur dienen. Dus... Waarom? Omdat de trein is maar zo liet. En het spoor is 3 keer zo groot. Dus we hoeven lang niet zoveel lantaarnpalen aan te hebben s'nachts. En de trein komt heel goed tot hier ongeveer. Dus mocht de trein ietsje verder terugkomen,
Nou, tot het bord Mantrum en 1 lantaarn hebben we nou laten banen. En daardoor hebben we dus 12 lantaarnpalen uit kunnen doen. 55 watt. En dan een nacht is gemiddeld. 8 uur. Dat ze niet meer branden. Ja? Keer 365 dagen. Ja? En dan met een stroomprijs van 23 cent. Ja? €450 bijna. Gaan we besparen? Ja. Nou, dan kun je die trein hier wel blowen. Dan kun je hem in ieder geval hier horen. Ja. Toch? En misschien, het ziet er een stuk donkerder uit. Het volle betten van de Oelm in de Bjem. Vanuit de Jorp, het heeft ze volle minder lichtvervuiling. Dus het is alleen nog maar win, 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 win. Toch? Dat denk ik gek. Nou, een goede actie hoor. Ja. Dat geef je voor. Dat vind ik leuk. Ja. Veel Ja. night, hè? Veel night. Het gaat er eigenlijk gewoon om dat de bevolking erachter staat. Dat zij ambassadeur willen worden van het justice. Wat we gemerkt hebben is dat het ontzettend ingewikkeld is. De laatste jaren praat ik al met zoveel overheden. Zij kunnen gewoon net vinden waar ze nou, welke bal ze nou omheen moeten houden. Is het nou van de ondernemer? Is het nou voor de veiligheid? Die pelen, die stenen, die veroorzaken energie, die veroorzaken lichtvervuiling. Maar het kost gewoon geld om ze vet te halen. En dus die prioritering hebben ze helemaal net. Maar als de meeste mal koos zeggen van ja, die peel ging gewoon wel voort. Want die vinden wij meer schade onrichten dan dat die bijdraagt. Dan hebben ze een poort om op te staan. Dan hebben zij een beleid erop maken. Dan kan zij dat uitdragen. En dan pas zal het slagje. Maar net als we alleen nog maar de oorlog bezig zijn. Het gaat om bewustwording. Het gaat om beleving. En dan pas is het beleid. En net andersom. Nevens Nienke Rikst rent het beleid, vooral in Ljouwert, dat aanst culturele haardstad van Europa wezen wil, nog 4 achter de feiten aan. Een van de meest trieste voorbeelden daarvan is het krekbouwde distributiecentrum van PostNL, dat nachts van 4 naar te zien is. Omlissende dorpen hebben er echt last van en klaaien daarover. PostNL zet overal in Friesland hetzelfde gebouwdeel en had het ontwerp van dit distributiecentrum, het Krekboetenljouwert leidt, van de gemeente net hoger aan te passen aan de vanouds altijd justere omjouwing. Nee, de gemeente paste de omjouwing beloon. Het is eigenlijk in aanbouw zijn bedrijventerrein. Ja. Dan heb je tijdelijk overlast tijdens de bouw, zal ik maar zeggen. We beginnen volgend jaar met de landschappelijke inpassing. Dat betekent een 3 meter hoge grondwal om het hele bedrijventerrein heen met bomen daarop. Dat zal al een hele hoop doen. Als de rest van de kavels verkocht zijn met ongeveer dit soort hoogte aan gebouwen, dan zul je deze lampen helemaal niet meer zien. Dus het is een hele juist gekozen plek om hem hier in het midden neer te zetten en juist niet aan de rand, zodat je het uiteindelijk niet meer kan inpassen. Maar toch, als architect denk ik, dan geef je, als een nieuw gebouw komt, dan geef je randvoorwaarden mee. Ja. In Friesland is het nog donker. En midden in die donkerte staat nu deze grote lampion. Ja. En het is toch nu, de mensen daar in die dorpen, die zijn hier komen wonen voor de stilte, de rust, de duisternis. En die kijken nu over 3 of 4 of 10 jaar, voordat die bomen groot zijn, al die tijd naar deze hele grote lichtzee van verlichting. Zou je dan niet zeggen van moesten we niet op deze plek een ander ontwerp maken? Wat specifiek is voor dit gebied en specifiek voor deze omgeving? Dat is een moeilijke vraag, daar kan ik geen antwoord op geven. Wij zijn zeer gelukkig dat wij hier op dit terrein zitten. Het ligt, hoe je het dan verkeerd, wij hebben het wel nodig, want we zijn een 24-uursbedrijf. Want als er wat gebeurt op een bedrijventerrein, dan heb ik volgens mij de arbeidsinspectie en allemaal instanties die daar ook wat van vinden. En dat maakt het wel heel lastig. We hebben ook nog een veiligheidsaspect met betrekking tot security. Men deinst niet meer terug om iets duurs aan te schaffen op internet, omdat het heel vertrouwd is. Dus er zit best wel heel veel waarde in ons pand. We zijn zwaar beveiligd. Ja. Je hebt ook Maar gezien dat dat kun we je hier... oplossen met sensoren en met slimme verlichting. Ja, dat zou kunnen. Wij hebben ervoor gekozen om 400 camera's neer te hangen, zodat alles op beeld staat. Ja. Ja, dan moet je verlichting hebben om dat te kunnen opnemen, te monitoren en dergelijke. Dus het is niet alleen een
een arbeidsissue met betrekking van dat je voldoende licht moet hebben om erin te kunnen werken. Het is ook een veiligheidsissue. Ja. Maar dan nog kun je het uitzetten als er geen beweging is. Vooral op die momenten, zoals op zondag, als er niks is, dat het dan gewoon donker is. En dat we dan genieten kunnen van de donkerte. Dat zou in theorie zou dat kunnen, ja. Dat zou in theorie kunnen. Toen ik op het TU Delft zit, toen zeg ik dat... Ja, we zijn alleen nog maar bezig met gebouwen in het licht te zetten. En ik dacht, ja, als we dat al jaar doen... En dat gebeurt eigenlijk een protte in nijbouwweken en op industrieterrein. Iedereen wil het meeste schreeuwen. Nog meer lichtreclame, nog meer je gebouw in het licht. Het heeft totaal geen zin. Want doordat alles in het licht zit, is er niks meer vindbaar. En toen begon ik te tekenen van ja, wij hebben zoveel geleerd over licht, over veiligheid en over hoe je gebouwen mooi in het licht kunt zetten. Maar ik heb nog nooit iets geleerd hoe het juisten is. Ik heb nog nooit geleerd hoe kun je donker te broeken in je ontwerp. Hoe kun je je ontwerp richten. Dat er bijvoorbeeld krijg zoals de Egyptenaar met hun piramides. Waarbij je dus zichtlijnen naar de sterrenhemel maakt. Dat heb ik nooit geleerd. En dat terug wie ik gefascineerd van maar donkerte is iets heel bijzonders. Nienke Rikst wie Fjouwer Jelien, een van de creatieve ondernemers die het kansen zeggen van jou als culturele haardstad van Europa. En dat wil er amper in te vinden wie dit Friesland als serieuze kans heeft gezegd. Maar wij gaan ervan uit dat er dan plannen lezen. Wat Jem doggen, dat is 1 geld uit jaar, 8 ton, west van op de manier wat nou gebeurt, west van één ding zeker wist dat het geld vergrimst. Eigenlijk kwam culturele haardstad gewoon op mijn paard. Ik hier al een project Skreun. Dat heette Nachtlicht. Dat ging over bewustwording bij ontwerpers, stedenbouwkundigen, landschapsarchitecten. En toen kwam Culturele Hoofdstad en toen paste het project er eigenlijk naadloos in. En toen ik het project schreeuwde, toen weer in het eerste bidboek echt zo'n liet stikje. Maar letterlijk kreeg ik gewoon te jaren van dat project, dat komt bovendruwen. Want dat onthouden we, dat vinden we zo typisch. Krijg zoals typisch Friesland. Typisch Friesland. Krijg zoals lichtmanifestaties typisch voor Eindhoven weer. Zo begon tjusternis eigenlijk van Friesland op elkaar te komen. The jury agreed on its recommendation by a very large majority. It recommends the Dutch government to put forward to the final selection stage for the Dutch European Capital of Culture 2018 the cities of Eindhoven, Leeuwarden. Toen we er de eerste ronde heen en weer in, dat was gewoon geweldig. Maar we filmen dus natuurlijk nog steeds de underdog. En de tweede ronde, in zo'n periode waar iedereen het spannend vindt, dan willen er ook dingen zijn, dan willen er ook dingen die niet altijd even leuk binnen voor iedereen. En voor mij was dat soms net leuk. Vonden ze mij toch net professioneel genoeg, mijn Engels net goed genoeg. En dat doet gewoon zeer. Dan denk ik zo, shit wel de ideeën, maar net de persoon. En dan krijg ik echt wel, een knauw. Van, ik wil gewoon... Het is voor mij ik nee. En ik weet net hoe ik het moet doen. Maar laat mij het alsjeblieft proberen. Dus het voor mij altijd... Het is een beetje een haat-liefde verhouding krijgt. Uiteindelijk wint Ljouwert in 2013 de titel van Culturele Haardstad van Europa. Nieke's ideeën worden hieltijd toch meer dwarpen oppikt. Ik trok een ondernemer in de Oude Veen, bij Jennevoort, een natuurgebied net 4 van Ljouwert. Vliet hier heb je een lezing doen in Jennevoort. Hoe viel de night? En daarna bist je sloepentochten gaan organiseren. Hoe is het zo kwam? Ja, ik vond het wel een heel leuk idee van je om te zeggen van beleefde nacht. Ik dacht, dan maken we wat mee doen van de culturele hoofdstad. En zodat het je vlakbij Jennevoort, de Oude Veen bent erbij. Wat doen we gewoon in de nacht varen. Het mooiste is dat we beginnen, dat het nog een beetje licht is. Dat we de nacht invaren, om zo maar te zeggen. Een protte beesten die ben ik op een skimmer oriënteerd, want dat is een veilig gevoel voor de beesten.
Als het dan donkerder wordt, dan komen we nog wat in nauwe sletjes en zo. En dan weten we een paar plekjes waar de vleermuizen binnen. En dan zien we echt de vleermuizen hoe ze heen vliegen. En dan zal een paar keer zien dat er zo'n vleermuis een insect uit het water wij pikte. Maar is gewoon aan de mensen van, wie hebben bepaalde geluiden die hebben we net van buiten is het altijd een auto die op de achtergrond is die juist. Ja. En hier is het echt stil. Ja, dan is het echt stil, ja. Het mooie is ook, soms erin zei te petten te varen. En dat is juist mooi, de ster die mooi verlicht is, juist de rare lichtjes. Ja. En dan zeg je de mensen, nou, is dit net mooi? Maar En dan zitten, maar dan schrikken ze ervan dat het zo volle licht houdt en dat het zo'n impact op de natuur had. ja. En dan worden ze er hun wel van bewust van, van zo volle licht is eigenlijk net nodig. Nee. En dat is dan wel weer mooi. Hè? Dan had ik nog wel een beetje, zo'n nachtvaart had ik nog wel een beetje educatiefs. Ja, dan worden mensen zich bewust. Ja. Ervan. Prachtig. Ja, dat wordt mooi, ja. Ik denk dat de kracht van Feel the Night voor mij heel erg in twee dingen zit. Eén is dat het zo lokaal gedragen is. Hè? Het is echt niet door iemand bedacht die dan dacht, waar moet ik dat nou eens, waar kan ik mijn ei kwijt? Waar moet ik dat nou eens naar exporteren zodat iemand mijn verhaal gelooft? Nee, het is van binnenuit ontstaan door jou en met jouw persoonlijk verhaal. Dus het is een heel persoonlijk iets en persoonlijke verhalen hebben in kunst en cultuur altijd heel veel kracht. Dus dat vind ik heel sterk. Maar daarnaast ook is het ook heel erg van nu in de zin van dat het aansluit bij dingen waar andere mensen over nadenken, maar waar ze niet zo goed een stem aan kunnen geven. Het is best wel een heldere joen. En ik zie, nou, 3 of 4. Zie je sterren? Ik zie hier op dit moment heel weinig. Nee, maar als de boet nu geeft, we gaan dat met de hond, geven we een brechtje hoor en dan zus je alles heel zachtjes tussen die melkweg lissen. Ja. En dat is wel iets heel moois. Ja. Hier in Friesland, daar hopen we, daar hebben we nog rond de 2000. Dus dan is het prachtig en het zo mooi is dat we dat verder omheen brengen kunnen. Dat is er echt mooi, die melkweg listjes. Want dat is toch iets, nou ja, dan kun je zo'n piekenvelk van kruis en mooi kunnen wezen. Ja, veel te heel lied en nietig. Ja, wat dat omgeet wel, ja. Ja. En als dan de geloen van de natuur eromheen is, ja, dat is wel iets moois. Prachtig. Ja. Nienke Rikst wil toch jonge ontwerpers Lietse observatoria betinken lidden. Sterrenhuisjes. Dat het gewoon een plak is waar het heerlijk en aangenaam vertoeven is. En dat ze daar kunnen zitten of lezen op een bed. En dat ze dan echt heel mooi alle sterretjes in de hemel kunnen zien. Deze sterrenhuisjes die zetten we dus op knooppunten in het landschap waar fietsen en varen of wandelroutes bij elkaar komen. En zijn knooppunt moet natuurlijk donker wezen of we moeten het knooppunt nog donker maken. Hoeveel vlinders binnen dan in Nederland, nachtvlinders? Nachtvlinders, nou zo haast 2000. 2000, ja. En ben die beschermd of gaat het er goed mee? Nee, het gaat er net goed mee. Je kan haast zeggen dat er van die 2000 binnen er rond 300 die net bedreigd binnen en de oren wel. Oh jeetje. En hoe komt dat dan? Nou, dat komt voor een deel omdat planten verdwijnen. En lucht speelt ook een rol. Dus nachtvlinders die vinden elkaar net zo'n soort op het eeg, maar die gebruiken ervan pheromonen, speciale geuren. En een wiefke liet die geuren los, s'nachts, om mondjes om te loeken. En ja, als het heel lucht is, dan weet ze nog net dat het nacht is. En dan maakt het zich geen pheromonen. En komen er ook in man. Nou ja, en dan houdt het op. En zou het helpen als wij meer tuin in zo'n richten met planten die goed binnen van die nachtvlinders en nachtbloeiers? Ja, als ze in de buurt vaak komen, dan kennen ze zo'n tuin vinden. En als er alles stiert wat ze graag hebben willen,
ja, dan kunnen ze zich daar handhaven. Hoe zonde zou het wezen van die zo'n 100 vlinders die nou bedreigd kunnen worden, dat die dan echt uit zullen stjeren? Hoe erg is dat? Nou, de rupsen en vlinders zijn een hele belangrijke stap in een hele voedselketen. Dus er zijn een heel soort vogels en de vleermuizen die daarvan eten. Ze moeten zichzelf in stand houden, maar er zijn een heleboel orenbeesten die daarvan afhankelijk zijn. Dus het is heel belangrijk dat die hele diversiteit om beesten bloed bestaat. Ja. Ik van meesken het de duistere verhouding tussen licht en zuster grote gevolgen. Het onderzoek daarna staat nog aan het begin, maar huisarts Huisman van Balzert merkt het aan zijn patiënten. Dat echt verstoort het bioritme. En als je de hele tijd verstoord wordt in die ritme, hoe ernstig is dat dan? Dat is heel ernstig. En dat is, ik zei ernstig omdat het eigenlijk de sloep te zijn. En op laatst wist het beter meer dan dat zo functioneert. Maar de ontspant niet meer. Die geheugen gaat achteruit. Daar kun je er depressief van worden. En mensen worden eigenlijk veel minder aardig. En die burn-outs die overal jaren, iedereen heeft een burn-outje weer. In wat voor mate het verstoorde ritme daarmee te maken? We leven natuurlijk in een oeverloze tijd. Vroeger was het gewoon heel simpel. Als ik in licht weer koest ik net ontwerk. En nu is dat helemaal hetzelfde. Ik is naakt, ik is achter die schermen enzovoort. Maar die beeldschermen bijvoorbeeld, er komt een licht uit die smartphones. Dat werkt enorm verstorend op het bioritme. Slaap is heel erg helend. Als het net goed sliept, dan gaat alles wat de hele dag, zeker uur te dag natuurlijk, aan informatie binnenkrijgt. Dat is een explosie van informatie. West eigenlijk heel weinig maar is. Dat vervuilt heel erg. En dat brengt je helemaal uit balans. En op het moment dat je ook goed sliept, dan zitten er allerlei processen in die dus voor die skifting zorgen. Van alles wat overbodig is en alles wat. En zeker ik alles bij elkaar wat bij elkaar jet. Ja, en dan bist, als dan maas uit, dat nemen we, dan bist lekker uitresten en dan bist fris en fit. En in balans. En in balans. Ja. Sinds 4 jaar ben ik hier in Mantrum. En ik heb echt het landschap in 4 jaar tijd ongelooflijk zijn verloren. Het wie, de windwolborkerijen, maar lichtboxenstal. Maar in de laatste 4 jaar, met het idee dat de melkquotum omlaag gaan, ben al van deze grutten en nog volle gruttere lichtboxenstal gebouwd. Waarbij de kei net meer naar buiten komen en 's nachts dus ik in het licht staan. Ja, volgens mij is dat helemaal net zoen voor die kei. Want die kei hebben natuurlijk ook donker te nodig om goed te kunnen sliepen. En kei worden daardoor volle minder oud op dit moment. Maar net alleen nog dat. In het landschap is gewoon overal punten maar al die lichtboxen staan. En dat, ja, ik vind dat het landschap daar terug helemaal verloren is. En daar terug is ik volle minder donkerte hier in de graaithoeken kom. En dan maak ik me wel zwaar genomen. Ik denk van, is dit nou wat we willen met je nou? Willen we hier nou gelukkig van? Ik net in ieder geval. Feel the Night voor mij is nu al een geslaagd project. En dat wil jij natuurlijk niet horen, maar je hebt het wel vanuit een persoonlijke passie heb jij een urgentie op tafel gelegd die mensen nu beginnen te erkennen. En die eerste stap is zeker een van de belangrijkste. Dus wat we hopen met Culturele Hoofdstad is natuurlijk ook dat wij de ramen kunnen openzetten en andere mensen binnenhalen. Dat we met z'n allen jou mogelijkheden bieden om met hele interessante kunstenaars van over de hele wereld daaraan te gaan werken. Dus dat is meteen ook hoe zo'n project wat nu nog zou kunnen versmoren in het kleinschalige, straks kan groeien. Hoe kun je verhoring veroorzaken? Hoe kun je nou echt zeggen in 2018
2018, 2020 van in die periode is er een mindset geweest. We hebben in oorsmoois landschap omgegaan. We hebben oorkwaliteiten herkend. En wij willen nou daar ik wat mee doen. Daar gaat culturele hoofdstad om.